dames en heren. Namens de ambassade van de Republiek Indonesië heet ik u van harte welkom bij deze persconferentie. Bedankt voor de tijd genomen om hier aanwezig te zijn. Mijn naam is Marciano Dasai en ik maak deel uit van het promotieteam van de Indo-Fair 2014. Ik wil u graag voorstellen aan de heren die naast mij aan tafel zitten. Naast mij heeft u de ambassadeur van de Republiek Indonesië in Suriname, zijn excellentie Noor Shahrir Raharjo. En uiterst rechts van mij heeft u de voorzitter van het organiserend comité, tevens eerste secretaris van de Indonesische ambassade, de heer Rahmat Armin. De Indo-Fair is een jaarlijks terugkerend evenement dat door de Indonesische ambassade wordt georganiseerd in samenwerking met de Vereniging Herdenking Javaanse Immigratie en het directoraat van Zuid-Amerika en Caribische Aangelegenheden van het ministerie van Buitenlandse Zaken van Indonesië. Het doel van de Indo-Fair is naast het streven naar verbetering van de handelsrelatie tussen Indonesië en Suriname ook gericht op het promoten van de Indonesische cultuur, met name op het gebied van kunst en kunstnijverheid, culinair, goederenhandel en toerisme. Tot zover mijn deel. Ik geef het woord nu aan zijn excellentie Noor Shahrir Raharjo. Good morning, everyone. Welcome to our Embassy of Indonesia in Van Bruseland. I would like to inform you with regard the Indo-Fair that we are going to organize from 23rd of September until 29th of September 2004. The Embassy of the Republic of Indonesia, in cooperation with VHJI, or Vereniging Herdenking Javaanse Immigratie, and also with BUZA, the Ministry of Foreign Affairs of the Republic of Indonesia, will organize the 14th of Indo-Fair, or Indonesian Trade Promotion Fair, that will be held in Sana Budaya from tomorrow, 23rd of September until 29th of September. Tomorrow morning will be official opening ceremony in Sana Budaya at 6 p.m. I'm expecting you'll be there, because after opening ceremony, we would like to invite you to try our special culinary, that is sop buntut. Am I correct, Pa? Yes, Pa. All right. The Indo-Fair of this year, 2014, is organized to promote Indonesian product, Indonesian tourism and culture, and also gastronomy. This event also to improve the trade relation between our countries, between Indonesia and Suriname. As I mentioned by Pak Marciano, Mr. Marciano, the Indo-Fair is designed as a showcase of Indonesian product, economic, culture, tourism, and culinary. Indo-Fair this year will be participated by Indonesian entrepreneur and Surinamese entrepreneurs that will occupy 64 booths or stands, food and non-food stand. And also, as we have like previous years, there will be a special or loyal participant that is
from Indonesian Embassy, from our office, from Dharma Wanita Persatuan, this is the organization of women's ladies from Indonesia, and also Koperasi Mapan Sejahtera. They will provide you with genuine Indonesian food, and also from Ikatan Keluarga, that is Indonesian course, Indonesian language course organization, and others. The Indo Fair 2014 this year will be slightly different with what we have in previous years. There will be a cultural delegation or special delegation coming from Regency of Bantul and Special Province of Yogyakarta. They are now already in Netherlands to stop over there for 1 day, and they will be here in Thursday. The cultural and a trade delegation coming from those region consists of 42 people. And, excuse me, of course, we will proudly welcome them, and the cultural mission coming from Special District of Yogyakarta and Regency of Bantul, I have a cable here, consists of 29 performers and dancers. They will promote, showcase their culture for 2 days journey of fashion, music, and song. Their presence here is also to complement the inauguration of Java Village, the open air museum at New Amsterdam, where the Regent of Bantul, Madam Sri Surya Widati, will officially hand over the cultural artifact to the open air museum in New Amsterdam, donated by People Regency of Bantul. The ceremony, the official opening ceremony of that museum will be held in Friday. Friday is, what is the date? 26th of September. It will be at 11 or 12 o'clock. During the 7 days of Indo Fair 2014, there will be different art and cultural activities. On the first day, it will be opening ceremony. And the second day is, there will be Jaran Kepang. And the third day will be Kabaret and VHYI, Second day will be VHYI dance performance and Kabaret. The third day will be Jaran Kepang, this is on 25 September. The fourth day, on 26 September, there will be Batik fashion show and dance performance by the cultural mission from Yogyakarta. And the fifth day of Saturday 27, 2014, there will be a demonstration of how to make a wayang kulit or shadow puppet shadow. On the sixth day, there will be Indonesian night show performed by Indonesian Embassy Dance School and Angklung Performance. And on the seventh day, the closing day,
On 29 of September will be music band performance by EMF band. And by having this Indo-Fair, I'm expecting the bilateral relations between Indonesia and Suriname will be getting closer, will be enhanced, and will be developed. We are expecting your presence on the opening ceremony and also on the opening ceremony of the museum on Friday. Thank you. Thank you, Ambassador. U heeft het net gehoord. Heel uniek dit jaar op de Indo-Fair zijn de artiesten die komen uit Yogyakarta. Het is een hele grote groep. Die komt eigenlijk uit Bantul, dat is een plek in Yogyakarta. Het zijn allemaal professionals. Ze gaan dansopvoeringen doen. Ketoprak, dat is een opvoering dat hier niet meer voorkomt. Wayang Kulit. Ze gaan met hun eigen gamelang spelers komen. Dus dat is een heleboel. En dat moet men niet missen. Well, the last year the result was very good. Yeah, because the data of transaction during Indo-Fair was increased comparing the last day, the previous year, the year earlier, and it was also, after having Indo-Fair, some or several Surinamese entrepreneurs visiting directly to Indonesia to look for goods to Indonesia directly. This year there was 24 Surinamese businessmen visiting the Trade Expo Indonesia. And this year we have listed several Surinamese businessmen who will again visiting the Trade Expo of Indonesia, which will be held in October. This year will be held from 8 to 12 October. And the trade delegation from Suriname this year will be accompanied by my colleague, by Mr. Rahmat. He will depart to Jakarta on 6th of October. So the result is good. Every year getting increase and increase. Thank you. Zijn er nog andere vragen van de media? Goed. De ambassadeur had net uitgelegd in het begin, ik weet niet als dat was begrepen. U bent hier aanwezig en u heeft morgen tijdens de opening heeft u recht op een voucher. En dan mag u van de organisatie Sop Buntut proeven. Dus dan moet u morgen, als u aanwezig bent bij de openingsceremonie, even bij de secretariaat zijn van de ambassade. Dat is in die zaal. En dan kunt u daar voor een foutje terecht en dan kunt u daarmee gaan proeven bij Dharma Wanita Persatuan. Dan is dat Sop Buntut. Alsjeblieft. De ambassadeur heeft ook laten weten dat dit jaar zijn laatste jaar is. Dus ook zijn laatste Indo-Fair. On 1st of November. Hij heeft ook bekendgemaakt dat hij vertrekt naar Indonesië. Eerste week van november. Dus dit is dus waarschijnlijk de laatste keer dat u hem meemaakt op de Indo-Fair. Tapi tahun depan masih ada Indo-Fair lagi. Maar u hoeft niet bang te zijn. Indo-Fair blijft bestaan. Dus dat gaat gewoon voort. Zo, als er geen vragen zijn, dames en heren, we zijn dan gekomen aan het eind van deze persconferentie. Namens de ambassade van de Republiek Indonesië bedank ik u wederom voor uw aanwezigheid en hoop gauw u weer te zien op de Indo-Fair 2014. Thank you. Goedemorgen, bedankt. Ada snack.